van der is maart de tweede. En nu wel wie wat schijnt het meer. Ik wil wat merken dat naast zich Backagje Gjebrudene, sticky ribs. We worden die van der soos aanperkelen en marinaten. Über Nacht. Dat braucht nicht über Nacht, das läuft eigentlich 2 Stunden. Oder 4 Stunden, aber über Nacht ist Sturmsalm viel besser. Dann morgen wollen wir die reiten. Ich lerne was sehr schön schmecken. Einer kann Reben verschiedenste Wege backen, rieken und dit und dat und ja, aber ich habe was gefunden, das wird mir nicht schön schmecken, die da wie ich backen. Und dann dauert ich noch ein Fahrtbroten. Und dann dauert so ein Sauce, so ein Sauce oder so ein Salsa eben. Ich lerne was sehr schön schmecken. So. Nu wordt je wezen waar de reben worden aanzuilen. En dan bij morgen waar we de is op stoen gaan. Zo, ik laat die worden zeer schön schmecken. Okay, hier haben wir dann die Schweinsreben. Das sind Baby Back Ribs. Die kommen von New Zealand. Die habe ich Coop gekauft. Und nu werden wir die abschneiden und dann werden wir die marinaten bei morgen. Wo ich dort wissen, was wir da brauchen. Und dann verfehlen wir. Okay, wat we gaan doen, dat we de reben gaan fan afgedeft. Nemen we een beetje papier zoals dit. Dan doen we door de stoot, dan doen we dit wat ze aan membrane, dit film, dit derne huid, die wil je hier aftraan. Als je loopt dat aan, maar weer dat maar afneemt. Dat kijft zich dan hier veel lichter. Ja, met papier kan er veel beter aanpakken zoals stoot. Ja, kijk maar. En dan werden we die een beetje snijden. En dan werden we die erzuilen. Ja, nu werden we die zeer smak 2 snijden. Tussen jeder reb werden we 2 snijden. En dan werden we die erzuilen en even nacht liggen laten. En dan morgen werden we 4 merken en die bakken. Okay, da wil je weten wat we brauchen om de reben aanperkelen oder marinaten über Nacht. Hier haben wir 1 Köffel Sojasauce. Hier haben wir ein Viertel Köffel Ries-Erik. Je kan andere Erik brauchen, weil den nicht haben. Und hier haben wir 1 Eetlepel, was sie nennen Sriracha Salsa. Das kann ich am Stück kaufen. Da wo sie macht die Knäusen, also in Asien. Sriracha Salsa. Und hier haben wir 1 Eetlepel Honig. Und hier haben wir 1 Eetlepel Fienet Chesnick. Von ungefähr 14 Chesnick haben wir fein gemerkt. Und hier haben wir die Reben. Und nu werden wir das alle tot mixen. Und dann werden wir die Reben erzuilen. Alrighty then. Na ja dann, hier haben wir das Sojasauce und hier haben wir das Ries-Erik, Reisvinegar. Und hier haben wir dann das Sriracha Sauce, Sriracha Salsa. Dort nehmen und dann hier haben wir dann das Honig, wo dort noch nehmen. So. Und hier haben wir dann noch das Chesnick, wo dort noch so schön nehmen. Und da was wir dann tun, und da nehmen wir dann und da wir das sehr fein hier. Das riecht schön, aber das riecht schön. Weißt du, was wir dann mit das tun? Dann tun wir das hier über die Reben jäten. Und dann schmieden wir uns die Hänge an und dann schneiden wir das ein bisschen dicht, dass alle fein eingesüdelt ist, kippen wir dort. Das riecht nul schön und das zit auch nul schmack. Ja, maar gaan. Nu wordt het fijn dichtzuilen en dan wordt het in een plastic lus nemen en even nacht am Ishop gaan en dan morgen werden we 4 merken. En dan wel die Reben backen. Woe! Boy, dat wordt aber sehr schön schmecken. Ja, und ich kijk mal, die haben die Reben met dat marinade hier bent. Wo we dat gaan met amarieren en daarna, want je hebt eens een secret gaan en want je weer abstoen en goed en Ishop nemen en draait die om.
Ja, alle posten waar je tijd aan, waar je afwachten. En dan maar voor de eruit. Oké, kijk mal, deze rebben die hebben we even nach is op gelegen. Met al dat perkel, dat marinade. En nu willen we hier naar kom nemen, weil die laten een beetje opwarmen, dat die een beetje zo, niet meer zo koud zijn. Nu kijk mal. Papa, groot moedertje, hold die vast. Nu hebben we 4 gemerkt en daar willen we dat doen op. Nou ja, hier hebben we Don Pedro nu opgestart. Nu merken we hier 4, wat dat is wat fijn groot zijn. Daar willen we onze rebben hier neerleggen te bakken. Nou ja, nu hebben we de rebben hier te 4 gebracht. We worden het hier opkrijgen met 275. En dan worden we dat hier van ongeveer een stuk 2 stunden bakken. Ho, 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 ho. Fangt aan zeer smaak te lopen. Wauw. Wel, je hier bloos nog eenmaal een beetje aanjankeren. Die hebben hier 1 stunde gebakt. Ja, het is een fijne koelen door. Oh, wauw. Oké, nu heeft het hier schön een halve stunde gebakt. En nu, kijk hem al. Nu willen we dat eruit en dan werden we nog helemaal een stunde zo bakken. We worden hier een klein beetje water naar uit, want we hier goed de manzana hadden, appeljuice, daar worden we dat naar uit, maar we hebben die dat niet. Daar worden we hier een klein beetje water naar uit. En daar werden we den eruit, dus dat is een baby. Patjo. Kijk zo. En daar willen we den nog helemaal een stunde zo bakken. En dan willen we den neernemen en dan wordt je wijzen waar we dat even doen. Boy, van der waar wie schijnt ungas aan. Oké. Nu hebben we hier nog 1 stunde gebakt. En dit blanke goldpapier. 224, 52 graden Fahrenheit. Nu willen we de neernemen en dan willen we die vorig maken. Ik wil dit hier bloos een beetje neerchecken waar het zit. Nu hebben we hier nog 1 stunde en dit goldpapier gebakt. En nu willen we die ruiten, wat die vorig zijn. Nou, of course, zeker van onze rebben, Schweizer rebben, weil wir noch wat schöne Edschatten haben. Hier haben wir wat Edschatten, die haben wir aufgespült en aufgewaschen en aufgedreht. En we gaan, nu wollen we hier een klein beetje olivenolie nemen. Een beetje schmutz. En dan wollen we een beetje paprika, alles van even. Paprika. En dan een beetje chesnekpulver, garlic powder. Woo! Dat is meest een beetje duidelijk, maar anyway, dat is een dood. En hier wordt een beetje grove peper, dat is dat. En we hebben niet vergeten oregano. Oregano smaakt immer een beetje oregano erin. Zo een beetje dat. En wat hebben we hier gelijk, de schijn smaakt, dat doen we even. En hier hebben we nog een beetje een peperkenner, wat ze bij een pizza opdoen, weet ook zo staat. Een beetje een staat even. En hier hebben we nog een beetje gedreide pretzel. Dat we dat nog een beetje zo even. En hier hebben we nog wat van Montreal steak spice. En van dat nog een beetje even door krakse staat. Ho. En dan wat druikkremel zout. Door. Krak zo. En dan willen we dat tegengrieren en dan willen we die baken. En dan wat deze klaar zijn, daar wil die ovenkast eten. Ik wil hier nog een klein beetje meer
paprika mang. Dat geeft een beetje een strome kleur, dat smaakt schijnen en dat geeft een strome kleur. Dan nu kijk hem. Woe, nu gaan we dit baken. 374 graden, maar die fijn goed en bruin zijn. Nou wel weer eten. Ja, nu kijk hem al. Nu hebben we hier onze rebben. Die hebben we nu 2 stunden gebakken, gerekend. Hier hebben we weer een kuffel cornstarch, eigenlijk gebroken meel, maar we hebben cornstarch gebroken. Zo'n versterkingsmeel. Dan worden die veel knusperiger, een beetje rijker. So nu gaan we die rebben hier zeer fijn uitzuilen. En dan gaan we die van 2-3 minuten in vaat broeden. Nou wordt geen viezen voor schijnen stroom dort wordt loten. Oké, dit hier wordt verloren dat het vaat zal heet worden. Hier hebben we van ongeveer 1 drittel kuffel honig. Nou worden we van ongeveer 1,5 kuffel eetlepels en sriracha saus te maken. Krijg ze stout. Ik wil nog een beeld nemen, dat kan dat ze stout zijn. Waar dat tegen hier een beetje opwarmen. Waar het fijn gemixt is. En dan gaan we dat brokken van ze rebben. Wow, kijk maar. Maar dat zijn fijn opgemixt. Dat sriracha saus en dat honig. Krijg zo. Ja, nu staat het eruit. Oké, nu hebben we dat vaat hier bij 364 graden. En we gaan die rebben hier al een beetje in zo'n versterkingsmeel eingedrukt. En nu gaan we die van ongeveer bij 3-4 minuten broeden. Wat is er fijn bruin zijn. Zo, krijg je stout. Niet te schrikkelijk veel. Zo, krijg je stout. Zo, nu kijk je maar. Nu hebben we die zeer schijn bruin brood. Waar die alles staat. En daar wordt je het wezen waar we worden eruit meer aan doen kan. Hoi, nu kijk je maar. Nu hebben we die rebben hier alles afheen. Hier hebben we dat saus, dat is honig. En sriracha salsa. Waar dat hier een beetje overgaan. En dan waar we dat hier een beetje nog fijn dergelieren. En dan gaan we dat eens gaan. Ik wil niet eindelijk zeggen. Dat rekte was zo schijn. Dat rekte was zo schijn. Zo. Oh, yes. En dan wat we aan doen, is dan doen we hier nog een beetje zo'n seppeljuk even. Zo staat. En dan hier hebben we nog een beetje zo'n sesame seeds, dan zoet ik wat ze maar op de klaps 2 bakjes aan. Kijk maar dat. Ja. Wat leef je daarvan? Nu wel wie er schaam. Ik wil nog een beetje van dichtbij wezen. Oei, oei, oei. Oei, oei, oei. Kijk hem maar. Wauw. Ja, kijk maar door hoe de smaken je bakte eetschakken. En de je bakte rebben, je brood. Nu wel gewoon kasseren. Ik hoop je meer dat ook. Ik heb al gesmaakt en ik wil gaan je zal het smaken mee weten laten. Maar smaakt anyway zeer schijn. En reden we het nächste Mal. Ditmaal wordt dat niet smaken voor jullie. En ik wil gaan je zal het zelf smaken mee weten laten. Maar ik heb het gesmaakt en dat smaakt opa zeer schijn.